8 december. Er zijn wel eens in situaties dat we zeggen, hoe moet ik hieruit komen? Als er allerlei strijd is, als er allerlei vragen zijn, als er allerlei problemen zijn. En die komen steeds. Verdrukkingen zijn er, problemen zijn er. We weten dat, ook vanuit de Bijbel. Maar, dan leert de Bijbel ons iets belangrijks wat we moeten doen. Jacobus 1 vers 5 laat het ons zien. En als iemand van u in wijsheid tekort schiet, laat hij die dan vragen aan God, die aan ieder overvloedig geeft en geen verwijten maakt. En ze zal hem gegeven worden. Als u in die situatie bent en u zegt, ik heb wijsheid nodig, misschien heeft u dat nu nodig, op dit moment. Wat moet u dan doen als die wijsheid u tekort schiet? Dat is, ik weet het niet, maar God weet het wel. Laat hij dan die vraag aan God, omdat God het weet. God weet namelijk alle dingen. Hij weet ook uw situatie. Hij weet ook de oplossing voor uw probleem. En die wijsheid wil hij dan geven. En er staat, hij zal die wijsheid aan een ieder, niet een uitzondering die wel en die niet, aan een ieder overvloedig geven. En hij maakt ook geen verwijten vanwege die strijd die je hebt. En het zal hem gegeven worden. Problemen, vragen, strijd, moeilijkheden. En je weet niet hoe je moet handelen. Het water stijgt je tot aan de lippen. En het maalt maar door je hoofd heen. Vraag het aan God. Vraag het aan God. En dan staat er, God geeft het. En dan kun je weer heerlijk verder gaan. Heel ontspannen, heel relaxed. Dan weet je hoe je moet handelen. Wijsheid heeft altijd te maken met handelen. Kennis geeft ons inzicht in de feiten. Dit zegt God in zijn woord. Dat hou ik vast. En de wijsheid van God komt na die kennis hoe u moet handelen. Hoe u moet wandelen, hoe u de zaken moet oplossen. En dan zie je de hand van God in je leven. God wil je overvloedig vandaag zegenen. Je kunt een geweldige dag hebben, maar vraag het ook aan God. Heel relaxed. Zeg, Heer, u bent mijn vader, ik ben uw kind, u wil mij helpen. En allereerst heb ik wijsheid nodig hoe de zaak aan te pakken. En u zult er zijn. Herinner u dat steeds. God zegen u.